Op de beurs Trade Experience Leeuwarden TEL in het Louter WTC Expo presenteren alle ondernemers hun producten en diensten. Ook de F-gemeentes binnen er. Hier worden contacten en visie ontwikkelen. De werkgelegenheid in Friesland weer met 10% in 2014 hoger als het landelijk gemiddelde en daarmee wat ondien worden. We willen investeren in kennis, we willen investeren in de goede samenwerking met het bedrijfsleven. We willen investeren in de opleidingen. Kortom, dat legt een mandaat neer bij de provincie om daar echt verantwoordelijkheid in te nemen. Dus dat betekent een stevige gedeputeerde op economische zaken met mandaat en financiële mogelijkheden om echt meters te kunnen gaan maken. Toch we dat net, dan komt het net goed. Dan boeren we achteruit. Dat is gewoon hartstikke jammer en dat moeten we ook met elkaar niet willen. Het is zo belangrijk dat je ook die bestaande werkgelegenheid vasthoudt, maar dat je ook kijkt naar nieuwe kansen. En we staan nu op het punt dat die economie weer de goede kant op gaat. Nou, dan moet je met elkaar samen ook zorgen dat de kansen die langskomen, dat we die ook inkoppen met elkaar. Het is 11:55, want wij vinden werk erg belangrijk. Want op dit moment zijn er te veel mensen werkeloos. Er staan te veel mensen aan de zijlijn, te veel mensen in de kaartenbak. Dus die 10% mag van ons wel naar 5% gebracht worden. Dus dat betekent een behoorlijk stevige opgave voor de provincie Friesland. Ook in de toekomst met de mensen hier wonen en werken kennen, als je de leefbaarheid van stad en platteland achteruit. Dan moet de economie vernijen. Er wordt een soort verwachten van de zuivelsector, Wetsers en Philips. Willen wij naar een nieuwe soort economie toe, dan zullen we nieuwe maakindustrie moeten mogelijk maken. Een mooi voorbeeld is de innovatiecluster in Drachten. Dat laat zien dat daar met maakindustrie en nieuwe technologie, kennis en kunde nieuwe producten te ontwikkelen zijn. In wat voor zin speelt het culturele haardstadje nog een rol in? Nou, positief imago. Laten zien dat het hier goed vertoeven is. Nou, als je gekend wordt, dan kan je zaken doen. Als je niet gevonden wordt, ja, dan blijft het een blinde vlek. Dus we moeten met elkaar Friesland op de kaart zetten. Het manifest Versterk economie en werkgelegenheid zal onbeheerd worden onder informateur van het nieuwe provinciebestuur.